een bak mijn moeskes. Cornelia tot de hand in de boekenbuk. Ik heb een verrassing voor je. Een nijboekje. Nee, geen boek deze keer. Ik heb 3 kaartjes voor Aqua Zoo. Dat grote dierenpark bij Ljouwert. Binnen er ik leeuwen en olifanten? Nee, die binnen er net. Maar wel pinguïns en zeehoenen, stokstutjes, zeeberen. Nou, kom maar mee. Dan laat ik ze hem alle eens zien. Mooi. Het is druk bij het dierenpark. Het parkeerterrein stiet vol met auto's. Bij de ingang liet Cornelia de kaartjes zien. Als je hem geluk hebt, dan wordt de joet een jonge zeebeer binnen. En als dat bad, dan trakteren wij hem in het restaurant op een bak met moeskes. Oh, dat is fijn, Cornelia. Ik ben gek op lietse leven moeskes. Romke zit net zo fleurig. Hij houdt net van moezen. Ik ga liever een pak met brokjes. Hé, alle je woordjes. Mijn pielken erop. Ben je dat voor, Cornelia? Nou, als we de pilken volgen, dan komen we bij alle beesten los. Dat is de route. Ik wil naar de zeeberen. Zou het lietse zeebeerke er al wezen? De zeeberen. Even op een kaartje werd die binnen. Hier binnen de grote ravogels. Daar zijn de pinguïns. En dan komen de stokstutjes en de aapjes. Oh, hier, bij de zeehoen. Daar zitten de zeeberen. Nou, kom ik gauw achter mij, jongen. Ik ken een kaartje en hoe het weer in de matten. Het liek het wel een speurtocht. Ja, een zeeberenspeurtocht. Ze matten heel skoft rinnen. Maar dan komen ze bij de zeeberen. Op een rots in het water zussen een grut, gries beest. Is dat nou een zeebeer? Het liek het wel een zeehoen. Ja, hij liep er toch wel wat op. Is het jonge zeebeerke er al? Nee, nog net. Maar ik denk dat het net zo lang meer borret. Oh, dan zullen wij eerst even bij de orenbeesten. We zijn er zo het balans om, waar ze het eerst goed pensioen. Cornelia rent het paad weer om. Ze joggen bij de stokstutjes. Die krijgen krek eten. Romke slikkert hem om mijn bek. Lekker. Appeltjes. Oh, mag ik wat? Nee, Romke, wij krijgen aan ze wat lekkers in het restaurant. Oh, zullen we daar dan al voort maar in, hè? Nee, nog net. Eerst alle beesten besjen. Kom, we gaan naar de pinguïns. Tomke wat hield dit om het jonge zeebeerke tinken. Hij wil het zo graag zien. Al gauw vreeg het er. Zullen we nou dan maar weer naar de zeeberen, Cornelia? Nee, ik wil eerst naar de flamingo's. Die mooie roze vogels, wist wel. Cornelia rent tro. Tomke net. Hij wil net naar de vogels. Hij wil naar de zeeberen. En als Cornelia de bocht omgiet, draaft hij de andere kant op. Hé? Het paard waarom naar de zeeberenviever. Dit is toch heen, Tomke? Sst. Cornelia maai het net jaren. Ik keer naar de zeeberen. Romke weet net wat een mat. Mat er nou achter Cornelia aan? Of zullen bij Tomke bluwen? Dan draaft er Tomke achterna. Je maar wel eens. En dan dat paardje del. Daar de bocht om. In Ien komt er bij een treiensprong. Nou mat er kiezen. De ene kant op of de oren. Ik denk van die kant. Nee. Nee? Tomke weet het net meer. Hij kiest de kant die Romke zaait. Die kant. Maar dat is net het goede paadje. Maar waarom? We binnen die zeeberen nou. Tomke en Romke rennen en rennen. Ze komen bij alle besten los. Besten die ze net jenners jongen ha. We rennen heel nou verkeerd. Hoe matten we nou waarom? Ik weet het ik net. Ik ga je nog nooit eerder west. Weer in de kaart, Tomke.
Die had Cornelia. Misschien dat paardje, Del? Even later komen ze bij een grut wetter. Er liggen wetterfietsen aan de kant. Maar geen Cornelia. Tomke begint te goelen. Nu, ik wil naar Cornelia ta. Waar is ze nou? Ze komen me nooit weer thuis. We moeten Cornelia roepen. Misschien komt ze dan wel. Cornelia! Waar bist du? Waar bist du? Cornelia! Cornelia komt net. Bist du? Vol een orenvrouw. Ze had een green blouse aan met de namen van Aquazoo erop. Hey, net zo'n leven, meidje. Ze worden de bisten bang. Waarom roepen je hem zo? We weten net wat Cornelia is. We zijn verdwaald. Och, heen. Nou, kom maar mee, dan breng ik je hem naar het restaurant. Ik denk dat Cornelia daar dan ik wel komt. Ze ziek het grif om je hem. Ja, De vrouw weet precies waar ze langs moet. Zonder kaart. Al gauw komen ze bij het restaurant. En waar staat er bij de deur? Cornelia! Wat in die kwiet? Oh, wat ben ik blij dat ik je misjug. Ik heb al zacht. Ze gaan er bij een tafeltje in het restaurant zitten. Een ober brengt het drinken. Ha, je mek zin om een bak mijn moeskus? Er is een jong zeebeerke binnen. Oh ja! Oké. Als de ober weer omkomt, zaait er... Zo, een bak mijn moeskus van Cornelia, hier van Tomke en hier van Romke. Lekker eten. Tomke schudt naar de pansjes. Dat is net een bak mijn moeskus. Dat is een beskuut met hagelslag. We hebben in de moezen. Dit is vol een bak mijn moeskus. Zei je dat? Dacht eens dat het was mijn echte moeskus krijgen zoest, hè? Ja, ik vind moeskus lief. Zal ik de bak mijn moeskus dan maar weer meenemen? Nee, deze hagelslag vind ik lekker. En die beskuut ik. En toe, Romke. Dat was net van moeskus wel. Zulke moesjes. Daar ben ik gek op. Waf. Wat een bak net. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.